Wij moeten eigenlijk even een oproep doen. Wij zieken een jongen, een goede vriend van ons, maar we hebben een schot net Sion en net Sprutsen ik. We kunnen hem net bereiken. We kunnen net bereiken, hij is telefoon is net bereikbaar, dus daar zit er een beetje over die jongen in. Het is heel goed man bezig, maar nou ja, man en Bram. Ja, Bram Troostheide. Oh, geweldig. Wat is dat? Oeh, dat is een lekker pilsje. Man en Bram, die ik denk dus eigenlijk serieus dat er dus onder het visken is. Ja. En dat er al 3 weken lang op de wetterkant zit. Maar En daar wacht het erop is. Hij vangt nooit wat. Hij vangt nooit wat. Roelof hier vangt altijd de vis. Maar even een oproep. Ik weet waar de vis zit. Bram, als je dit hoort, we moeten weer eens even vissen. Bram, Bram, ben je ons niet vergeten? Bram, Bram, Bram. Bram. Bram, als je dit hoort, grijp ons even aan.